Het kustmarathonweekend staat op het punt van beginnen. Vanavond de eerste onderdelen, morgen de wedstrijd. De kansen voor de Zeeuwse atleten om de kustmarathon te winnen zijn toegenomen, nu de topfavoriet op het laatste moment heeft afgezegd. En verder in deze uitzending. Olie verwijderen is hele operatie. En boer wil geen moeder spelen. Goedenavond. Het eerste weekend van oktober. Dan weet de hele provincie het is kustmarathonweekend. Of je doet zelf mee, of je kent wel iemand die meedoet of er iets mee te maken heeft. Morgen en overmorgen is het de beurt aan de hardlopers en de wandelaars. Maar zometeen start het weekend met de Ladies Run. En in Zoutelande is verslaggever Jan-Jaap Corré. Jan-Jaap, is Zoutelande er klaar voor? Ja, Zoutelande is er klaar voor. Het begint hier langzaam wat drukker te worden. De Ladies Run begint er dus mee. Dat zijn dit jaar 3 onderdelen. 15 kilometer, een trail is dat, en 5 en 10 kilometer. Ja, en die dames die natuurlijk allemaal hard getraind hebben, die beginnen nu een beetje warm te lopen. En dan straks om 5:30 gaat het eerste onderdeel van start. Ja, nou is het weer altijd een belangrijke factor, hè? En er zijn hete edities geweest, ook hele gure. Deze hele week is er al een nat weekend voorspeld. Zijn die vooruitzichten nog steeds zo? Ja, de verwachting is wel dat de deelnemers morgen minstens een bui op hun hoofd zullen krijgen. En ook best wel flinke wind wordt afgegeven. Windkracht 5 op het strand. Dat betekent dat de wind schuin tegen zal staan. Ja, en dan is maar de vraag wie er boven komt drijven van de favorieten. Nou ja, wie die favorieten zijn, dat hebben wij op een rijtje gezet. Titelverdediger Tim Pleijten uit Vlissingen kan recordhouder worden met 4 overwinningen in de kustmarathon. Maar de vraag is hoe goed Pleijten momenteel is. Zijn oude Achillespeesblessure zorgt voor een andere voorbereiding dan anders. Hij ziet zichzelf daarom niet als de grootste favoriet. Mohamed Oumarier uit Marokko kreeg een wildcard van de organisatie, maar door problemen met zijn visumaanvraag is de atleet die eerder 4 keer op het podium stond niet van de partij. Ook Basgi Kidane uit Poortvliet wordt voorin verwacht. De geboren Eritreër won vorige maand de kustloop in Vrouwenpolder. En hoewel hij geen fan is van de Zeeuwse wind, kan hij een top 5 klassering halen als hij de wedstrijd goed doorstaat. Hoe zwaarder de marathon, hoe groter de kans is dat Huub van Noorden uit Serapskerken voorin eindigt. Van Noorden eindigde in de laatste 11 edities telkens in de top 10. Laat de wind en regen maar komen, aldus een zelfverzekerde oud-winnaar. Bij de dames staat titelverdedigster Samantha Luitwieler wel aan de start, maar de winnares van de afgelopen 2 edities heeft nog altijd last van een blessure. Ze wordt wel gezien als topfavoriet voor de eindzege. De Friese Hinke Schokker werd in 2019 derde, maar stopte daarna met hardlopen vanwege een positieve dopingtest, waarvan ze later is vrijgesproken. Hoe goed ze nog is, moeten we afwachten. Monica Sandersen uit Vlissingen, de nummer 3 van vorig jaar, liep een goede kustloop in Vrouwenpolder en lijkt in vorm te zijn om dit jaar voor nog een hoger treedje op het podium te gaan. En Monique Verschuren uit Ierseke is ook van de partij. Ze won nog nooit, maar eindigde in 2017 en 2018 op het podium. Ja, en die wedstrijdmarathon is morgen om 12 uur in Burghaamstede. Jan-Jaap, wie is volgens jou de favoriet? Nou, als je dat van de week aan me had gevraagd, had ik waarschijnlijk Mohamed Oumarier gezegd. Maar ja, die komt dus niet vanwege visumproblemen. En dan kom je nu toch echt uit op Tim Pleijten. Al 3 keer gewonnen en dit kan de 4e keer worden. En daarmee kan hij recordhouder worden. Andere sterke lopers, Luc Metselaar uit Utrecht, heeft ooit een hele snelle tijd gelopen. Maar we kennen hem eigenlijk niet zo goed. En Erwin Harmers, al 3 keer op het podium, doet ook weer mee. Maar de te kloppen man is dus Tim Pleijten. En die staat hier bij me. Ja, Tim, morgen is het zover. Je voorbereiding was dus niet zoals die had moeten wezen. Maar hoe sta je ervoor? Ja, een paar weken terug flinke terugslag qua blessure. Maar ja, sindsdien gaat het gelukkig weer wat beter. En ja, ik heb er eigenlijk gewoon heel veel zin in. Dus laat maar komen. We hebben net wat favorieten voorbij zien komen. Van wie verwacht jij het meest? Eerlijk gezegd zie ik geen uitgesproken favoriet. Ik denk dat iedereen heel erg aan gewaagd is. En
ja, misschien zijn er nog wat outsiders zelfs die jullie nog niet eens hebben genoemd. Dus wie weet, ik verwacht in ieder geval veel strijd. Want dat is ook morgen met die wind. Het wordt een zware strijd, dat verwacht je ook wel. Ja, ik denk dat de weersomstandigheden best een grote rol kunnen spelen. Als er heel veel wind is, ja, dan blijft er waarschijnlijk een groep wat langer bij elkaar. Dat soort dingen is er natuurlijk allemaal van invloed. En dat is alleen maar leuk, zo'n wedstrijd. Hij lacht erbij en we verwachten ook weer veel van hem morgen. En het zou toch prachtig zijn, hè? Een Zeeuwse winnaar opnieuw en voor de 4e keer Tim Pleiten. Het zou zomaar kunnen. Dankjewel, Jan-Jaap. Ja, en Omroep Zeeland is er natuurlijk ook bij dit weekend. De tv-uitzendingen beginnen zaterdag en zondag om 3 uur 's middags. Op de radio zijn we er op beide dagen van 12 tot 6. En uiteraard is er online en op social media het hele weekend ook veel over de kustmarathon te vinden. De stookolie die de afgelopen dagen aanspoelde op de Zeeuwse stranden is bijna opgeruimd. Het was vooral raak op Schouwen-Duiveland en aan de Walcherse kust. Ja, dit is nu heel veel werk. De olie die er nu ligt zijn voornamelijk hele kleine bolletjes. En dat is zoals je ziet, zit echt mensenwerk bij om het bij elkaar te vegen en af te voeren. Waar de stookolie vandaan komt, is nog altijd niet bekend. Grote kans natuurlijk dat het geloosd is door een schip. En we gaan wel proberen te achterhalen welk schip het geweest is. Er wordt flink doorgewerkt, dus mensen kunnen alweer snel olievrij een strandwandeling maken. Ja, de verwachting is dat vandaag in ieder geval Goeree en Schouwen een end klaar is. En ze zijn ook druk bezig op Walcheren. En mocht dat nou niet lukken, dan gaan we gewoon morgenochtend weer verder. De verwarming zo lang mogelijk uit laten staan. Mensen zijn er veel mee bezig nu de energieprijzen stijgen. Je kunt er ook een challenge van maken, zoals Marie Vermont uit Middelburg doet. Nou, er zat altijd gewoon wel wat meer achter. Dat ik dacht, voor het milieu is het gewoon wel belangrijk om zo min mogelijk te verbruiken. Maar nu het geld erbij komt, is dat nog wel meer een stok achter de deur. Als maakt de challenge wel wat groter om het vol te houden. Het wordt bijna een sport en dat hoor ik ook wel meer mensen zeggen. Onder de hashtag verwarming uit post ze erover op Instagram. En dat krijgt veel navolging en reacties. Mensen posten toch van hoe zij het doen of heb jij nog steeds de verwarming uit? Ja, als je er met elkaar een challenge van maakt is het wel makkelijker. Het is in 13 dagen gelukt om een bedrag van €38.000 bij elkaar te krijgen voor de operatie van Kelshaw Allen uit Kloosterzande. In de ruggengraat van de 13-jarige jongen zit een bocht van 60 graden. Dat kan verholpen worden met een operatie in Duitsland, maar dat wordt niet vergoed door de verzekering. En daarom werd een crowdfundactie gestart. In Duitsland dan gaan ze het met een koord doen langs mijn rug, zodat ik als ik ouder ben gewoon daar langs kan groeien. Zodat hij dan recht groeit. Maar in Nederland dan zouden ze het met ijzeren platen doen en dan zou ik niet zoveel meer kunnen groeien. En ook niet meer zo heel sportief bezig kunnen zijn. Op 2 november wordt Kelshaw geopereerd. Bedankt voor alle hulp. Ja. De nieuwe wet dieren die vanaf volgend jaar ingaat belooft grote veranderingen voor dieren in de bio-industrie. Er staat in dat dieren hun natuurlijke gedrag moeten kunnen vertonen in betere leefomstandigheden. Boer Charles van de Sande uit Nieuwerkerk doet dat al. Hij is een van de weinige melkveehouders die kalfjes langer bij de koe laat blijven. Ik vind het wel heel leuk om die koe met haar kalf zo samen bezig te zien. Dan trek je het toch een beetje op jezelf. Wij hebben ook kinderen en dan daar ben je ook graag bij. En dat lijkt me dat die koe dat ook graag is bij zijn kalf. Op de landbouwschool wordt aangeleerd het kalf zo snel mogelijk bij de koe weg te halen, zodat alle melk beschikbaar is voor de consument. Een kalf drinkt namelijk 20 liter per dag. Je zou dus denken dat de melk in Van de Sande zijn geval duurder wordt. Maar dat is niet zo. Nou ja, ik ben eigenlijk wat meer koeien gaan houden, dus dan heb ik weer net zoveel melk. Ja. Naast dat het een natuurlijke manier van opvoeden is, heeft het ook andere voordelen. Mijn ervaring is wel dat de kalveren wel beter groeien en zich ook gewoon sociaal beter ontwikkelen. Want ze leren natuurlijk alles van hun moeder, dus hoe ze communiceren en hoe alles werkt. In de wei, hoe schrik dat werkt, hoe het voerhek werkt. Eigenlijk alles leren ze van de moeder. Ja, dat zijn een stukje slimmer en ook wel gezonder en dan pakken ze alles wat sneller op. Na 3 maanden worden de kalfjes in een ander hok geplaatst. We hebben nu hier dan nog een paar kalveren, dat zijn een beetje de jongste. Die hebben we net van de koeien gescheiden. Dus die krijgen nu geen melk meer, maar die eten nu wat hooi. En dan, als ze dan straks weer een beetje rustiger zijn, dan mogen ze op de wei bij de leeftijdsgenootjes. Van de Sande is aangesloten bij de landelijke stichting Caring Farmers. Die pleiten voor een duurzaam voedselsysteem en kringlooplandbouw. Hij is een inspiratie voor andere boeren, maar wil ze niet opdringen hetzelfde te doen.
Nou, ik ben nooit zo van verplichten, maar ik denk als je als boer dit wil onderzoeken, denk dat er degelijk mogelijkheden zijn. Hij zelf doet dit nu al 6,5 jaar op deze manier en hij wil in ieder geval niet meer terug. Het is ook wel fijn als dat dier zelf voor zijn kind zorgt, dan moet ik je moeder spelen en daar ben ik niet zo heel goed in. Dus laat de natuur maar lekker zijn gang gaan. De dag begon zonnig. 's Middags kwam er meer wind en ook meer bewolking. Het werd 17 graden. Vanavond en vannacht gaat het regenen en morgenochtend is er dan ook nog kans op een bui. 's Middags meer zon, maar dan blijft het ook waarschijnlijk niet helemaal droog. En er staat een stevige wind. Tot zover deze Zeeland Nu. Een fijne avond en alvast een goed weekend. Of dat nou een kustmarathonweekend voor u wordt of niet. Dag!